En ja, mensen, Tori die Samadji ook, toen dat we overwaf, denk de topklasse motjo voor Sernang. Ja, ja. En I mean, de wat topklasse motjo, ja. I mean, wat is zelf te koop, maar ze was niet goedkoop, ja. Goedkoop en te koop, dat verschillende soort sani, ja. Maxilender met de wat klasse motjo. Ja, de Srimangala, de scheepvaarders, de monumenten, sabi koningshuizen gemannen, sabi rijden met die motorkaar Sernang, de wat omerangen. Ja, de maxilender met op het ding, dat is Srimangala ding, daar werd je goed betaald, ja. Ze werd goed betaald en dan zei ze, abe, dat goede doelen. Maar 1000 dagu samen zorgen. En ik zeg dat we samen maxilender ik wagen de walo dagu. Maar we lai walo dagu en dan we zorgen walo sma. Maar kort geleden we ben was deze week dat we in onze stadshaat we ben bij wat jou bent. Maar die ko bayan niya dami mit wa hair drape. Ya, wa korso mang dang. Takesa ne takesa go komik na po. Tef ko ba for ay takegos tak egos komit mi dan mi praksei wa takegos dam takegos komite baka. Ma di mo go pa dam tak ora sa ga aswasak dam na bali. Datak ko. Ma that's what ko drink mo po. Namitak mi po na Sernang. Da, ayaw nga skreki. Ayaw denk zo capabel mee. Da, wacht even. Akkoord zo man, Taki. En om 4 keer ik ben naar Sernang. En zeiden we kan op Sernang. Walo goedkope mooie vrouwen din dape. Walo goedkope mojo eigenlijk awan tak din rape. We mi Taki, we luka disi. Isi le kasi daar goedkope. Je ziet toch? Je ziet dat die ziet er duur uit. Die is in een pai. En dat is betaalbaar. Nee, je ziet een heer pululu. Dit betaalbaar voor jou. Dus aan de U-klasse. Ja, dat is er dan vrouwen. Met judo. Ja, met tek mi dede gramba kodea. Met tek mi dede gramba kodea met judo. Hoe aan de moet je nou een punt 1. Punt 2. Goedkope moet je. We moeten zelf doen ze goedkoop. Ewan ko wat Holland Bank of buitenlandse bank. De buitenlandse bank dat de moro wis was man. De man zei kopri Holland Bank of buitenlandse bank die. Want man zei de op wat vrouw. Zou ik zoeken je dape. Is geen man voor jou eigenlijk. Dus in klassificering schreef hij. De gedraging schreef wat maxilender schreef met de wat klasse motjo. En dan met de wat goedkope hoer. Dus we vier zo wat. Bila tak mi vir wafas ma vir sheng taki da if you see me mi papa mi roko des ayo ore ka taki au take no ses komit bi wat aprakse tak weet je dis I hate to see fu asrana me daarom atake ga saga bi wat ano verwakti taki mina waser da vrouw sa si er so hepa kepa uit da roko mi papa ja. Big papa biroko, if you see big papa biroko, de erken takabi srefi yo dek tak sumada weet je. Hallo, sandu you ta weet je bosko zo. Dus en de verwachting, dus eerst srefi dek tak, maar Sernang lijst zo goedkope, mooie vrouwen hier, enige compliment, naar goedkope, lekkere vrouwen, Atachi. Hoe lekker, hoe mooi, maar hoe goedkoop. Wees jullie als maxilender. Wees niet goedkoop. Uwa sera puspusi na usak sa wadwagi. Maar dan sera mo kapuji de sot wiswas ba wat de meest of de naroko. Toevallig mi na weer whisky weer mi mereka mega baya sot chow ben. Mereka mega baya chow ben. Maar de soort man dat je na alla de nya chow ben. Dus de make de uitsang. Dus alles is lekker voor ze. Dus met judo. Wezen jullie als maxilender. Dan kan ik doen een boesa, die kan zenden TV go studeren. En gaan ze zeggen hoereer. Ja, no te kan ze zeggen bij weef en gaan nangeren en gaan de soort apenkeurigheid dat die. Want kan je dat die beste talent zijn, Abi, is de hoer uithangen. Want Maxi Lender boeken schreef die idee. Maxi Lender is in boeken verschenen, Clark Ekon schreef over Maxi Lender. Maxi Lender trok cultureel erfgoed voor Sernang. Dus we zien wat de wabocho.
Mi mami atak, no de wa dot bocho, de wa klasse bocho, Ude kadraku reflect de odro tafra bocho, Of de skoro bocho, de skoro boto na maxile da de wa skoro boto wa des i. Betri skoro boto, bij de wa dot bocho, wa buko buang, Wat dat wat taki daar, de mag ko speciaal voor in dat Sernang. Wat de ude charge de dofo. De na vrouw wa masa ook play Holland man die a Sernang. Anapa vrouw, ano wan bumbu san bij voorbaat, ano wan boema. Wan boema op wat gezin, wan boema op wat vrouw, wan boema heeft kinderen, wan boema op wat baan. Wan boema ne reizen zomaar, wat aan sap sa de sessie waar. U verstaat me?